We gaan vanavond optreden. Op school. Gaan we dan? Bijna. Gaan we even afstaan? Dit keer is het een filmpje. Ja, jullie denken zeker, dit keer is het filmpje van mezelf. En deze keer wordt het weer. Dus, wacht maar vast op de lach. Maar ik denk niet dat jullie gaan lachen. 10 voor half, ja, zelfs al 5 voor half. Kom maar. Deze keer is het filmpje van... Deze keer is het filmpje van me. Van mijn... Van mijn... Van mijn scheet. Grappig, hè? Doei. Nee, nog niet door. Mama. Baba, oh, sorry, we gaan naar het optreden. Baby, staat 20 jaar. Baby, is oké, laat je.